Vandaag sloegen media in de VS collectief terug tegen de uitspraken van Donald Trump, die zij zien als aanvallen op de persvrijheid. Ruim 300 kranten en tijdschriften kwamen vandaag met redactionele commentaren, waarin zij stellen niet de vijand van het volk te zijn. Go ahead. Sure. No, Mr. President-elect. Go ahead. Mr. President-elect, since you are attacking our news organization, can you give us a chance? Your organization You are is attacking our news organization. Your organization Can you give us a is chance terrible. to ask a question, sir? Go ahead. Sir, I'm not going to give you a question. Can you state categorically? You are fake news. The news doesn't tell the truth. Fake, phony, fake. They are the enemy of the people. American newspapers have been hitting back at President Trump's attacks on the media, in particular his description of the press as the enemy of the people. Hundreds of US newspapers have launched a coordinated campaign stressing the importance of a free press. Bij ons Erik Smit van onderzoeksjournalistiek platform Follow the Money over het belang van persvrijheid daar in Amerika en hier. Erik, hartelijk welkom. Ja, dat had jij ook even bij de kladden, hè? Dit? Amazing Grace. Ja, Ja. zeker. Ja, absoluut. Dan eventjes over waar wij het over gaan hebben. Een collectief statement van de media, van de Oostkust, Westkust en ik zei 300 nou en counting. Het zijn er echt veel. Gezamenlijk kwamen ze met statements van nee, dit wat de president doet, dat klopt niet. Wij zijn te vertrouwen en daar moet hij mee ophouden. Is dat verrassend? Nou ja, het is niet verrassend. Het is historisch eigenlijk wat er gebeurt vandaag. Dat de aaneengesloten media onder leiding van het initiatief van de Boston Globe dit doet. Het is echt een statement die ongelooflijk veelzeggend is. Omdat juist de Verenigde Staten natuurlijk het land is waar de vrije pers eigenlijk meer dan waar dan ook is geworteld eigenlijk. En begin van de 20e eeuw al bewezen heeft een ongelooflijke krachtige onderzoeksjournalistiek te kunnen herbergen. Daar komt de oude term muckraker ook vandaan. Het was hard nodig dat het statement kwam. Zeker is het hard nodig. We hebben natuurlijk in begin 2017 gezien hoe Trump de oorlog letterlijk verklaarde aan de pers. Ook gedurende zijn presidentiële campagne eigenlijk al. En natuurlijk op het moment dat op een gegeven moment ook de journalist van de New York Times uiteindelijk de toegang tot de persconferentie ontzegd werden. We zagen het hier in het overzicht. En soms vergeet je wel eens, maar de optelsom maakt het ook wel duidelijk hoe fors het is. Hoe de president van Amerika, het machtigste land ter wereld, wordt er dan meteen achter gezet. En dat is ook zo. Ja. Erin gaat tegen de vrije pers. En misschien ook wel de bijl zet aan de wortel. En dat is de persvrijheid. Hoe ernstig is dat? Het kent geen precedent. Ik bedoel, het is ongekend dat het fanatisme en agressie waarmee de leider van de vrije wereld deze oorlog aan het voeren is. Hoe gevaarlijk is het? Nou, het is heel gevaarlijk. Het legitimeert eigenlijk mensen in andere landen eigenlijk om ook vertegenwoordigers van de vrije pers als vijanden te zien. Merk jij dat ook, dat vanuit daar overslaat naar bijvoorbeeld hier? Nou ja, je ziet natuurlijk in een zekere zin dat die wind die hier waait minder sterk dan in de Verenigde Staten. Maar zeg maar het antipathie tegen wat men de mainstream media, de MSM noemt, is natuurlijk hier ook volop aanwezig. En er zijn natuurlijk een hele horde van mensen die überhaupt geen kranten meer lezen, omdat dat de kranten zijn die leugens afgedaan, hoeven niet meer leugens, fake news. Het is verschrikkelijk om dat te zien. Nou heb jij een relatief, moet ik zeggen, want er bestaat alweer een aantal jaar onderzoeksjournalistiek platform, Follow the Money. Wat merk jij daar zelf van? Over dat sentiment wat groeiende is, misschien ook in Nederland. Ja, en dat heeft te maken met wantrouwen tegen de pers. Ja. En daar ben jij er één van. Nou ja, daar ben ik er inderdaad één van. Kijk, we staan traditioneel eigenlijk al jaren natuurlijk onderaan lijstjes van de minst vertrouwenwekkende beroepen. Hè. Dus net boven de kerk, maar onder bankiers, onder politici. Dus het is ik geloof dat we om en nabij met autoverkopen. Ja, zo ongeveer. Dat is niet best. Tweedehands autoverkoop. Ja, precies. Dus het is echt niet best gesteld. Nee. Dus dat is om te beginnen niet goed. Ik merk zelf dat de sympathie eigenlijk wel voor een heel onafhankelijk platform als Follow the Money dat wel groot is. Maar ik kom ook
juist daarom ook veel mensen tegen die denken dat ik dus ook anti-MSM ben. Dus anti-mainstream media. Ik ben daar zeer kritisch. Dat is dan een van ons? Ik ben zeer kritisch daarop. Maar, het hele sentiment ook zo zwart-wit. Je bent er of voor of je bent er tegen. Ja. Je kunt er niet kritiek op hebben. Nee, je moet er voor of tegen zijn. En het sentiment überhaupt de grote delen van de vrije pers, ook in Nederland, om die zomaar terzijde te schuiven in de hoek van de leugenaars. Dat is een zeer ernstige ontwikkeling. Nou ja, het merkwaardige is dat gesprekken als deze ook al in hoge mate wordt afgedaan van zie je wel, oldschool en oude media, fake news en dan gaan ze weer en bashen. Terwijl we hebben het over persvrijheid. Ja, we hebben het over persvrijheid. Ja. Dat is een elementair onderdeel van onze democratie. En de Washington Post, dat is de krant die ooit het Watergate-schandaal met name onthulde. Daar waren de journalisten Woodward en Bernstein verantwoordelijk voor. Daar zijn wij ook naar vernoemd, follow the money eigenlijk. Ja. Die heeft bovenaan een krant staan, Democracy dies in darkness. En wat we hier zien is dat meneer Trump bezig is om de lampjes uit te doen. Ja. En het is dus een ongelooflijk belangrijk gebaar dat vandaag inderdaad de Amerikaanse media aaneengesloten een front hebben gevormd. Hoe divers die ook zijn. Dan zijn natuurlijk van linkse signatuur wat rechts. Als we even kijken naar Nederland. En mensen zeggen, we hebben die mensen het over. Dat is Amerika, dat komt hier niet voor. Want we hebben niet zo'n president, dus het zal wel meevallen. Waar zit het hem hier bijvoorbeeld in? Nou ja, god. Ik heb 4 maanden nadat de mannen van de New York Times weg werden gestuurd uit de persconferentie iets soortgelijks meegemaakt. In april 2017, toen ik voor het hekje stond voor een persconferentie van de voorzitter van de VVD. En toen mocht ik ook niet binnenkomen. Nou ja, Dominique van der Heijden zei het net al in haar top 5. Maar misschien kunnen we er even naar kijken wat er toen gebeurde. Ik heb even een lijst hier. Ik noem even wat namen op. En misschien herken je jezelf. Ja? Van Nieuwsuur, de heer Ad van Oosten. Ja? Heeft de partijvoorzitter van de VVD, Henry Keizer, zichzelf verrijkt door voor een prikkie een internationaal uitvaartbedrijf van een vereniging over te kopen. Vandaag heeft Keizer zelf voor het eerst uitgebreid tekst en uitleg. Mogen wij nog naar binnen? Maar de journalist die dit naar boven bracht, Erik Smit, blijkt zelf niet welkom. Even 1 puntje. Er staan collega's van ons buiten. Die hebben dit verhaal naar boven gebracht. Ik ga er verder niets over zeggen nu op dit moment. We gaan naar binnen. Ja, het lijkt futiel. Volkspartij voor Vrijheid en Democratie. En de voorzitter houdt een persconferentie. Het werd afgedaan door de partij van het is een privé-aangelegenheid van de keizer. Maar dat was natuurlijk allerminst. Nou hebben in Amerika media de rijen gesloten. Heb jij het idee dat in Nederland er genoeg steun is onder elkaar van media? Als daar eens iets gebeurt, dat een collega dit was natuurlijk een vrij vreemd moment. Hè. Ik heb hier natuurlijk ook wel een beetje nog steeds eigenlijk wel hele ambivalente gedachten over. Want je staat er voor het hek en iedereen gaat naar binnen. Een soort portier die je binnenlaat. Ja. Het is een letterlijke portier, een kale uitsmijter. En die zegt van jij erin en jij, maar jij niet. Nee. Het is toch absurd dat dat in een land als Nederland gebeurt. Dus je vraagt je af, hadden we niet met z'n allen moeten zeggen van joh, als hij niet, wij ook niet. Ja, dat is de vraag. Aan de andere kant ben je ook wel weer blij dat ze wel naar binnen zijn gegaan. Want de dingen die de keizer daar gezegd heeft, waren ook wel heel erg belangrijk voor de waarheidsvinding. Dus ik ben daar nog steeds niet gelukkig mee. Maar misschien heb je wat ideeën om dat meer te stutten. Waardoor we denken, nou, wat er in Amerika gebeurt, dat kunnen wij misschien in Nederland voorkomen door. Nou ja, god, kijk, we moeten vooral met elkaar in gesprek proberen te blijven, denk ik. Het gaat ook om een mentaliteit, niet alleen voor journalisten. We moeten niet doen alsof we in oorlog zijn. Laten we, media is om gedachten, om feiten naar buiten te brengen, om daarover te praten, om daarover met elkaar van gedachten te wisselen, om inzichten met elkaar te delen. En onze samenleving die polariseert steeds verder. En we moeten weer een gebied kunnen betrekken waarin dat gesprek kan plaatsvinden. Waarbij we tot elkaar komen. Want anders ontstaat er een wereld zoals die in de Verenigde Staten is ontstaan. Waarbij eigenlijk feiten voor de president van de Verenigde Staten er eigenlijk helemaal niet meer toe doen. Laten we dat gesprek gewoon blijven voeren. Dank je wel.